Woon je in de historische binnenstad van Middelburg en wil je dubbel glas? Nou, vergeet het maar. Inwoners krijgen het deksel op de neus. Het kan niet omdat we het niet willen en we willen het niet omdat wij dat niet willen. Punt. En verder in het nieuws vandaag. Protest tegen schoolsluiting. En Arnhem-Muiden op reis voor hun Jan Paul. Goedenavond. Delft, Amsterdam, Middelburg, het zijn allemaal steden met een monumentale binnenstad. Maar toch is er een wezenlijk verschil. De eerste twee staan het toe dat inwoners hun huis mogen aanpassen aan de huidige tijd. Met dubbelglas en zonnepanelen. Maar in Middelburg willen ze daar niets van weten. De kritiek zwelt aan op het monumentenbeleid van de gemeente Middelburg. Nu iedereen wil verduurzamen, beginnen de strenge regels steeds meer te knellen. Uit onverwachte hoek komt er nu steun voor die kritiek. En ambtelijk zijn ze in Middelburg Rooms zoals de paus. Voormalig Rijksbouwmeester en hoogleraar architectuur Wiets Patijn bepleit een versoepeling van de strenge regels. Er zou wel eens wat meer een bredere visie op de toekomst kunnen komen. Neem de achterkant van dit pand uit 1942. De eigenaar mocht hier geen zonnepanelen op plaatsen. Het beleid is op dat punt gewoon te rigide. Je hebt sommige plekken dat je het best wel kan toestaan. En dit vind ik een voorbeeld. Kijk, die lantaarnpaal, die stond er vroeger in 1628 ook niet. Er zijn meer voorbeelden. Zo mag Hans Hoofdman in zijn pand geen dubbel glas plaatsen. Het zijn kozijnen uit 1948 en er zit enkel glas in. Het oude glas moet worden behouden, vindt de gemeente. Het mag wel worden behandeld, maar het mag niet worden vervangen. Wat dacht u toen u deze brief kreeg? Jammer. Gemist. En ja, dit is wel zoals ik uit de omgeving hoor dat er meer geredeneerd wordt vanuit de gemeente Middelburg. Het kan niet omdat we het niet willen en we willen het niet omdat wij dat niet willen. Punt. Sommige ruiten zijn echt bobbelglas bovenin. En als je daar natuurlijk nu een nieuwe oplossing voor, dan neem je geen bobbelglas meer. Overdreven eisen, vindt u dat? Ja, vind ik wel, ja. Vooral in beschermd stadsgezicht. Dus het gebouw is niet monumentaal, maar alleen het beeld als totaal. Dan moet je globaler kunnen kijken en moet je ook kunnen zien wat wel of niet acceptabel is. Ja. Als we er niets aan doen en het blijft nu enkel glas of met dat gebrekkige voorzetglas, dan kun je dit gewoon niet verhuren. En dan kun je het op een gegeven moment ook niet meer gebruiken. De bedoeling is, ook van de gemeente, dat in de binnenstad er gewoond wordt, boven winkels. Maar ja, dan moet je daar wel in die zin als huurder de verwarmingskosten van op kunnen brengen. En met enkel glas is dat gewoon heel erg lastig. Hoe gaat dat in andere steden? Ik ken ze niet allemaal, maar ik ken er wel een paar die er gewoon iets weten. Ik weet dat van Delft, van Amsterdam. 24 aanbevelingen voor een nieuw monumentenbeleid, een nieuwe nota, doet Patijn. En wat kan hij deze eigenaar nog adviseren? Nou, even wachten op de nieuwe nota. Waarvan ik hoop dat er veel meer ruimte komt, ook in de richtlijnen. Dat je andere ramen van binnenuit erin kan maken. Met deze kritiek gooit Patijn de knuppel in het hoenderhok. Al jaren is er kritiek van inwoners en van architecten. Maar nu deze man van grote naam zich bij hen aansluit, kan de gemeente Middelburg moeilijk meer om deze kritiek heen. De gemeente vergadert deze week over het monumentenbeleid en bespreekt dan ook die 24 aanbevelingen van de voormalig Rijksbouwmeester. Een stralingsmeetsysteem in de kerncentrale van Borselen was maandenlang niet op orde. Inmiddels is het verbeterd, maar daarvoor moest de autoriteit nucleaire veiligheid en stralingsbescherming wel dreigen met een dwangsom. Het systeem meet aan de rand van het terrein van de kerncentrale of er geen straling vrijkomt. Volgens de toezichthouder was die dwangsom nodig omdat de organisatie er geen vertrouwen in had dat de eigenaar van de kerncentrale snel genoeg zou handelen. Volgens de toezichthouder was er overigens geen gevaar voor de omgeving. Een groep vluchtelingen in de noodopvang in de Zeelandhallen heeft vanmiddag geprotesteerd tegen de leefomstandigheden in de opvang in Goes.
De bewoners klagen over het gebrek aan privacy en de duur van hun verblijf. Het COA, verantwoordelijk voor de opvang, geeft de demonstranten gelijk, maar laat tegelijkertijd weten niets voor ze te kunnen doen. Ze zijn afhankelijk van de overheid die voor meer opvanglocaties en woningen moet zorgen. In een weekendtijd is een actiewebsite met online petitie opgezet en ook een brief geschreven aan de minister van Onderwijs. Het nieuws dat de Isaac Beekman Academie in Capelle dicht moet zorgt voor protest bij zowel de leerlingen, de ouders als docenten. Heel erg strijdbaar. En dat wordt ook gecreëerd door alle ouders, alle leerlingen, alle docenten, iedereen die hieraan bijdraagt. Dat is fantastisch, ja. Ze leggen zich niet zomaar neer bij het besluit van het ministerie om de school per 1 augustus te sluiten. De minister besloot dat vorige week omdat de school niet genoeg leerlingen heeft en de onderwijsinspectie de onderwijskwaliteit een onvoldoende gaf. De leraren, ouders en leerlingen hopen vooral op meer tijd, zodat de school de onvoldoende die ze van de onderwijsinspectie kreeg nog om kan zetten tot een voldoende. We zijn in een verbetertraject gegaan. We hebben al heel veel verbeterd. Voor sommige dingen is ook gewoon simpelweg tijd nodig. En die kans is ons niet geboden. En die tijd hebben we wel nodig om het hele traject van A tot Z te laten zien. Morgen wordt de bezwaarbrief aan de minister ook overhandigd aan de burgemeester van Capelle in de hoop op steun vanuit de gemeente. Leerlingen, leraren en ouders zullen met spandoeken naar het gemeentehuis gaan. Straks in deze uitzending een tentoonstelling van een vermaarde fotograaf, gewoon in Axel. Maar eerst het sportnieuws van vandaag. 4 Zeeuwse dressuurruiters maken kans op deelname aan de Olympische Spelen later dit jaar in Parijs. Dat blijkt uit de voorselectie die vandaag bekend is gemaakt. Het gaat om Dinje van Lieren uit Capelle, de uit Westkapelle afkomstige Hans-Peter Minderhout, Tamar Zwijstra uit Schoren en de Venda Dijkstra uit Vlissingen. In totaal heeft de bond 13 ruiters geselecteerd, van wie er dus 4 uit Zeeland komen. Nou ja, het is zachtjes aan de nationale dorpsheld natuurlijk aan het worden. Het is natuurlijk toch een jongensboek. En om dat van dichtbij mee te maken, vertrok een bus vol met voetballiefhebbers vanmorgen vroeg uit Arnhemuiden om hun held Jan-Paul van Hekken vanavond in Brighton aan te kunnen moedigen. Paula, Barry, is Paula er ook al? En bij zo'n trip komt nog heel wat kijken. Nou, dan is in de basis alleen maar een bus, wat kaarten en een boot. En uiteraard dan de mensen. Alleen in de praktijk betekent het 60 paspoortnummers en toch wel wat gedoe. Maar dat is allemaal klein leed. Want Arnhemuiden is maar wat trots op Van Hekken. En dat geldt natuurlijk ook voor zijn familie. Ja, heel trots. Enorm trots. Het is natuurlijk iedereen bij ons heel erg altijd met voetbal bezig. En ja, dat eentje van ons dat gered heeft en nu profvoetbal speelt in de Premier League, ja, is ongelooflijk natuurlijk. De wedstrijd van Brighton tegen de Wolves begint vanavond om 9:15. De wereldberoemde Britse fotograaf Jimmy Nelson opende dit weekend een fototentoonstelling Between the Sea and the Sky. En dat deed hij in Museum Het Warenhuis in Axel. De tentoonstelling toont zijn foto's van de Nederlandse streekdrachten. Sterfotograaf Jimmy Nelson exposeert gewoonlijk in de grote musea en galeries over de hele wereld. Nu hangt zijn werk in Axel. Dit is net zo belangrijk als een andere tentoonstelling dat ik nu heb in Milaan, in de Palazzo Reale. Omdat je geeft het terug aan de mensen zelf. Dit is net zo belangrijk. Je kan overal een grote tentoonstelling hebben in een andere land. En iedereen gaat, oh, Jimmy, Jimmy, Jimmy. Maar misschien heeft dit veel meer betekenis en belang dan de tentoonstelling in het buitenland. Dit is net zo misschien nog belangrijker. Omdat je brengt het terug naar de plek, terug naar de mens. In zijn foto's wil hij de schoonheid van de traditie laten zien. Ik ben bang dat de hele wereld wordt homogeneous. We gaan allemaal op elkaar lijken. We gaan geen meer moeite maken voor onszelf. Hoe we worden gezien, waar we vandaan komen. En de klederdracht geeft een verbinding met een verhaal. Hier kom jij vandaan, duik maar dieper hierin. Er is een identiteit hierin. De boodschappen en de expressieve foto's ontroeren de bezoekers. Vooral degenen die de oude streekdracht nog koesteren en door Nelson zijn gefotografeerd. Ik vind het een prachtige foto. Ik vind het een mooi kunstwerkje, vind ik het. Ja. Dan hou ik het niet droog, dan word je zo emotioneel van. Dat is echt zo bijzonder om zoiets mee te maken. Voel ik me een klein onderdeel van wat zoiets groots geworden is.
Ik denk dat wij als Zeeuwen niet in de gaten hebben hoeveel mooie tradities wij hebben. En soms moet je er even op benadrukt worden dat we daar trots op moeten zijn. En dat we een eigen identiteit hebben, waar we groot op mogen wezen. Daar is dan een buitenstaander voor nodig, met een blik van buiten. Ja, dat is vaak het feit dat iemand van buitenaf wel dat ziet wat mooi is, wat wij eigenlijk gewoon gewend zijn. Voor mij is het allemaal nieuw. Ik zie het vanuit een soort van hele romantisch, idyllisch, vers perspectief. Wow, look at all of this. Het is hier nog. Met dezelfde intensiteit als de foto's die hij maakt van mensen uit alle culturen in de wereld, richt Nelson nu dus zijn camera op Nederland en op Zeeland. Er is nergens in de wereld om dit klederdracht te vinden dan hier in dit heel klein, piepklein platteland. Totally unique. De zon liet zich goed zien vandaag. Tegelijkertijd was het helemaal niet aangenaam, want het woei behoorlijk. Windkracht 7 op sommige plekken. Dat maakte het fris. Morgen begint droog, maar in de tweede helft van de dag komt er dan regen. En die regen is er ook de rest van de week. Ach ja, we moeten het ermee doen. Op onze site het verhaal van een 77-jarige toerist die naar de rechter stapte nadat hij op een elektrische step door Hulst reed. Zo'n elektrische step is verboden op de openbare weg en dus kreeg de man een boete. Maar dat vond hij niet terecht. Hoe het afliep, dat lees je op onze site en natuurlijk ook in onze app, net als al het andere Zeeuwse nieuws natuurlijk. Tot zover. Zeeland nu voor vandaag. Ik wens u nog een hele fijne maandagavond.